Het traject voor internationalisering van de Academie voor Hoger Kunst en Cultuur, AHKCO, is ingezet en loopt goed. Dit vertelde Jane Colliff Berggraaf gisteren tijdens de opening van het nieuw collegejaar van het Onderwijsinstituut. De directeur ging in op de prestaties en toekomstplannen van de instelling. Ze geeft aan dat het komend jaar zeker 2 samenwerkingen zijn gepland met hogescholen in Nederland. Wat hebben we al gedaan? We hebben gezorgd voor de ondersteunende commissies. We hebben verder het proces van internationalisering ingezet. Inmiddels hebben we ervoor gezorgd dat we zeker 2 samenwerkingsmomenten zullen hebben met HVA en Stenden Hogeschool van Antwerpen. We hebben de administratieve organisatie versterkt. Wat betekent dat we nu vanuit een goed systeem, ICT-systeem, kunnen oproepen studenten en verschillende administratieve zaken die nodig zijn voor een goede weergave van waar we nu zijn wanneer het gaat om de studentenadministratie. We hebben trainingen gehad voor docenten, ook het personeel is door een traject gegaan. Dat betekent dat alles wat we doen moet staan in het teken van die accreditatie. Het studieloopbaantraject is geïnitieerd. Dat betekent dat we nu een traject hebben waarbij vanaf het eerste leerjaar het curriculum goed aansluit zodat een student in het beroepenveld komt. De directeur stelt dat er ook gewerkt zal worden aan de rehabilitatie van het gebouw van AHKCO, nu het ook op de lijst van het Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, staat. De inleider van het openingscollege, Sherida Mormon, ging in op het klaarstomen van studenten voor de arbeidsmarkt. Er is onvoldoende, vooral in de informele sector, betekent dat mensen ook vaak aan hun lot worden overgelaten. Lange uren werken, weinig betaald. Maar wat we ook hebben is de digitale transformatie, is ook onze uitdaging. Kijk maar naar vandaag. We willen online doen, we willen modern doen, we willen virtueel doen, maar internet meer roken. En virtueel nog maar niet, toch? Dat is weer uitdaging, want dan heb je van huis uit leer je een aantal dingen en je komt in een systeem of je komt op je opleiding en het werkt niet. Maar die digitale transformatie is er al. En dat betekent, dat is echt wat men noemt de 4e industriële revolutie. Dus als jij als student, maar ook jij als opleiding, daaraan onvoldoende voldoet, dan heb je daar al een gap. Mormon is enorm blij met transities zoals die bij AHKCO plaatsvinden. Ze stelt dat de digitale uitdagingen niet op zich laten wachten op de arbeidsmarkt en opleidingen deze standaarden gewoon moeten bijbenen.